En per tocar Rouchen, je n'ai que couper, je n'ai que avoir, je n'ai que couper le Belgica de G, ou even per toek nu servie, per toeka weer, aşkana weer de derbaas be. Hem cüreyi farni kurdi, buna politika de şirove kiriye. Gelek bir şey koşun, rojinin kurt ve Rouchen, بمليانة أنصار فكرة خواه بالرحمانين خواه تشتري صادق كم يروش لأوروبا لبنا بنجلك شنين كرد و تشتري وكذا كتب وشنين ده Wil ik graag in het Nederlands zeggen. Ik ben super fier op Rouchen dat zij haar eigen kookboek heeft uitgebracht. Dat zij als Koerdische vrouw die door veel moeilijkheden heeft moeten doorstaan een kookboek hier in Europa over de Koerdische keuken heeft uitgebracht. Ik ben heel blij dat ik dit boekje gekocht heb, want ik heb er net hele lekkere recepten uitgeproefd die ik zelf gemaakt heeft. En ik vond ook de lezing vanavond super interessant en haar verhaal heel interessant. En daardoor zullen de gerechtjes nog lekkerder smaken.